consultant automatisch in het Hicks te krijgen. Maar als je krijgt, als er een bepaalde discussie gaat komen over rechten, Sim, tem esse ano quando está aqui na tem o plano projeto week, na também assim conhecer o sistema de Hicks, assim trabalhar com ele, para preparar para augustus e setembro, onde por baita o plano chama inrichtingsweek. Esse manco cada afdeling também inbuilt sistema nós cumpre standard content, pero toch podemos customize para cada afdeling. E nós estamos papiando não somente de afdeling de cuido, mas também afdeling de suporte e cuido. Mas pensa em finance afdeling, cozinha, bloedbank, apotheek, radiologie, gesture. Toda afdeling é importante para nós com o sistema de trabalho. Uiteindelijk nós tudo também trabalha com o sistema aqui não. Pouco oriëntatie over que como het systeem te Sinta en over hoe ons bij om kunnen. Nou, we werken natuurlijk dagelijks met het EPD en we leren eigenlijk vandaag om te gaan met Hicks. En we gaan ook inrichten zodat we er dadelijk ook heel goed mee kunnen werken. Dat het echt op onze afdeling, onze afdelingen is toegepast. Esse mga aqui nós começamos eigenlijk gewoon die opleidingsweken ng opleiding simang nang pa full project de Arise. Onde esse mga nang hoop importante para nosso team. Nós temos mais ou menos 200 en die hospitaal kuta betrokken na opleiding die Hicks, die Arise, het project Arise. E totaal de 25 consultants kuta bing voor die Chipsoft e furore hinang na Aruba onsite pa ajuda nos dingen opleidingsweken. De expert kung pa adaptar esse para Hicks novo, para nós e features ng novo, então se nós para aplicar features novo na nos piso e als nós para seguir bem de zorg para nos patiënten. Arise, ja, het is een project waar we al heel veel weken, maanden eigenlijk al mee bezig zijn en nu zijn voor het eerst de echte grote projectweken. 3 weken lang zijn er mensen uit Nederland gekomen van Chipsoft, Furore, om met onze mensen echt alle trainingen op te zetten en te zorgen dat we heel veel meters gaan maken om dadelijk op 13 maart 2026 live te gaan. En dan krijgen we een heel nieuw systeem, een nieuw elektronisch patiëntendossier. Dat gaat ons helpen om veiligere zorg te leveren, betere zorg te kunnen geven, efficiëntere zorg, zodat we meer tijd kunnen hebben voor onze patiënt. Goed kunnen declareren, zodat we natuurlijk ook wat geld binnenkrijgen om uiteindelijk blijven te investeren in een betere zorg voor Aruba. En ik hoop eigenlijk dat alle mensen die nu meedoen, dat we elkaar stimuleren, helpen, motiveren en dat we elkaar helpen om uiteindelijk ook op andere plekken op Aruba Hicks, want zo heet het programma wat we gaan implementeren, uiteindelijk gaan neerzetten.